Annelies, jij wil meer aandacht voor seksueel geweld, intrafamiliaal geweld, online seksueel geweld. En dat is dan geweld dat zich vooral tegen vrouwen keert. Ja, ik droom van een wereld waar het veilig is, zowel in de fysieke wereld als online. En uit alle statistieken blijkt dat veel vrouwen te maken hebben met geweld. Seksueel geweld, intrafamiliaal geweld. Zo is het dat 1 op 5 vrouwen ooit te maken krijgt met intrafamiliaal geweld. Er zijn jaarlijks ook 20.000 meldingen van stalking, vaak door een naast familielid. Alleen in de provincie Antwerpen zijn er al 3000 meldingen van stalking. En mogelijk is dat nog maar een topje van de ijsberg, want zijn er nog veel meer gevallen die ongezien blijven. Er wordt ook veel naaktbeelden verspreid. Dat is ook een probleem, toch? Absoluut. We kennen de laatste jaren het fenomeen van de deepfake nudes, waar foto's van vrouwen, van meisjes, vaak jonge meisjes ook nog, gemaakt worden. En dan zijn er online pesterijen, geweld, afdreigingen. Dat is iets wat we absoluut moeten tegengaan. En daarom hebben wij een aantal ideeën hoe we onze online wereld ook veiliger kunnen maken. Ja, en hoe precies willen jullie dat dan aanpakken? Wel, in de eerste plaats willen we inzetten op preventie en sensibilisering. Vooral de kwetsbare doelgroepen, ook jonge meisjes, vertellen wat er kan gebeuren en zeggen wat er kan gebeuren als je online informatie deelt. Daarnaast willen wij een wetgevend kader dat ook de providers van al die platformen in staat stelt om informatie te delen met politie, met justitie, soms zelfs als een verplichting, omdat zij beschikken over zoveel informatie die mogelijk kan bijdragen aan de veiligheid van kinderen, van meisjes. En uiteraard moeten onze politie en justitie ook beschikken over de juiste tools, de capaciteit, de kennis om te strijden tegen die vormen van online en fysiek geweld op vrouwen. Een van de belangrijke instrumenten die we de laatste jaren hebben uitgerold is het mobiel stalkingalarm, waar potentiële of slachtoffers van intrafamiliaal geweld over kunnen beschikken in bepaalde gevallen, waarbij ze met een hele subtiele druk op een knop die zij bij zich dragen de lokale politie kunnen verwittigen. En die lokale politie heeft dan onmiddellijk alle noodzakelijke informatie waar de vrouw of het meisje zich bevindt, hoe ze kunnen optreden, om zo snel mogelijk erger te voorkomen. En in het verleden is al aangetoond dat die mobiele stalkingalarmen echt levens kunnen redden.